krijg ik echt, maar toch saberen. Dus ja, dat jouwt je de mogelijkheid om echt een programma echt goed van al het papier in de holle te krijgen, zeg maar. En ja, ik nog even wat dingen beter te dwanden dat we van tevoren intocht hier. De parsen, dat is ons ding en dat ging volgens mij heel best. We gaan wat nep parsen op de route gewoon. Die moesten op bootjes, op golfkarren, op een andere manier, nog pontons door het wetter. En die binnen op het tijd over elkaar met z'n wijzen moesten. Dus wij zijn tevreden. Jochting, haal je de zenuws ernaar uit of ben je toch ergens nog wel een beetje zenuwachtig? Nee, de zenuwen ben compleet voort, want we zaten het Jerk Dient van de jongen. De sfeer is geweldig. De vibe zat het een modern heat hier in de stad. Het was gewoon fantastisch. Het was een feest om hier te werken. De mensen zijn super enthousiast en heel tevreden en relaxed. En ja, dat is wat we morgen beleven willen. En ik denk zonder meer ik vanuit dat we morgen een prachtig feest hebben zullen. En Dokkum komt echt op de kaart. Ja, net volgens mij al. Dat is juist gewoon alle media die hier omrent. Daar hebben we het al de hele week. En hij is al nog volle langer als smoor druk maar. Dus media uit alle hoeken en gaten, ook van Europa. En ja, dat rent je door de stad. En de telefoons die reed gloeien. Dus ja, als Dokkum nou net voor in de moeder leidt, dan weet ik het niet meer.